deed vanaf mijn 6e al, ben ik begonnen met zingen. Toen heb ik meegedaan aan een talentenjacht. Ja, sindsdien ben ik eigenlijk altijd blijven zingen en wou ik op het podium staan. Je wilt die mensen entertainen. Ik ben heel erg vroeg begonnen met überhaupt zingen. En zanglessen gekregen toen ik 13 was. Nou ja, ik ben Celine van Veldhoven. Ik maak muziek, ik schrijf muziek, ik zing, componeer zelf ook. Mijn naam is Daniel Triest, ik ben 18 jaar oud en ik kom uit Roggel en ik doe hier de opleiding popmuziek. In mijn vrije tijd ben ik meestal aan ook muziek aan het maken. Altijd aan het zingen. Ik heb thuis een drumstel staan, dus ik doe ook drummen thuis. Je kan verschillende kanten op hier met popmuziek. Je kan gitaar doen, drums doen, je kan zang doen, je kan basgitaar doen. Ja, ik heb dus voor zang gekozen en daar krijg ik ook mijn eigen les in. We hebben bijvoorbeeld vakken zoals muziektechnologie en muziekanalyse en skills C en skills B. Nou, wat skills B inhoudt voor mij dan, ik doe dan hier zingen, dus ik krijg dan zangles. Bij skills C word je dus in een bandje geplaatst en door de leraar krijg je nummers aangewezen die je moet doen. En dan moeten we dat performen, organiseren, dat moeten we ook doen. Onze eigen optredens organiseren. En meestal zijn dat niet de dingen die wij als muzikanten moeten doen, maar het is wel goed om te leren. Ja, overal worden we neergezet en dan moeten we ons ding doen. We moeten bijvoorbeeld op Facebook moeten we onszelf promoten. Dus we moeten zeggen van wij treden hierop of dit ben ik. Maak video's van jezelf, hoe je doet zingen, of hoe je gitaar doet spelen, of hoe je doet drummen. Je moet niet verwachten dat dingen naar je toe komen, je moet er echt zelf iets voor doen. Ik ga vanavond dan optreden in Volt, op Festival Divers, in een café van Volt. In mijn examenjaar moesten we dus eigen nummers schrijven. Toen wilde ik afstuderen met een band, maar wel met de liedjes waar ik toen dat tijd al mee bezig was. Dus met het concept Celine Chanice. Dus sinds school is er eigenlijk een band ontstaan. Iedereen in mijn klas heeft talent en als ze dat goed benutten, dan weet ik zeker dat ze daarmee ver zullen komen in de muziek. En bijvoorbeeld, je kan muziekleraar worden, je kan producer worden, wat je maar wil. Je hebt er heel veel keuzes hierin. Je kunt ook heel erg gaan verdiepen in zang, de technieken, hoe dan ook. Maar je kunt je ook gaan verdiepen in songwriting. Wil je je eigen baas zijn of wil je bij een bedrijf gaan werken? Na deze opleiding, wat ik wil doen, is gewoon de wereld veroveren en zoveel mogelijk muziek maken. Mijn ultieme droom is Madison Square Garden. Daar hebben alle grote artiesten gestaan, Michael Jackson, Justin Bieber. Nu hopen dat ik daar ook terecht kom. Nou ja, nu heb ik een tussenjaar. Ik wilde heel graag doorstuderen. Word ik aangenomen, heb ik gewoon geluk. Zo niet, ik zie wel waar mijn pad naartoe leidt. Ik zal altijd blijven zingen.